De haven in Haasdrien staat gewoon leeg. Ontplakte meidjen voor de 66 talships die de komende dagen binnenvaren. Ja, prima, bedankt hoor. Goeie reis en tot dan. 10 jaar had de organisatie Dwaan de West om de start van de races hier te krijgen. Dat is best heel bijzonder. Het is ook voor het eerst dat dat in Nederland plaatsvindt. Al starten de grote skippen in Riga, Helsinki en Dublin. Dus dat geeft wel aan, dat zijn meestal hele grote havens, hoofdsteden van Europa, Europese landen. Dus ja, daar past Harlingen wel heel mooi in dat rijtje. Hier zit de regie van het evenement. De Talships Races binnen een grote put van de havenmasters die het intensief geerwerkje met Rijkswaterstaat en de politie. Al oorlier binnen zo'n taarrieden. De zee liep het nog ernstig, maar de grote drukte komt eraan. Nou, de grootste uitdaging is om het nu deze komende week tijdens de Talships evenement om dat allemaal helemaal goed te laten gaan. Zonder dat er fouten in gemaakt of er ongelukken gebeuren. De verste broekers van de haven, likers de Beropsveert en de Fiscus, maakt je plak voor de Talships. De charterskippen verlieten haar een thuishaven en wie kunt naar Frinsje en Makkum. We wouden zaterdag in Franeker wisselen. Voor haar is er geen plak op het feestje. En dat stekt. Het is onze haven en wij brengen hier een hoop geld binnen natuurlijk. Door middel van de schepen en alle gasten en alle boodschappen en dergelijke wat ze doen. En ja, dit is gewoon, doet een beetje pijn bij iedereen dat we weg moeten. Dit is een nautisch evenement, weet je, hier horen wij gewoon bij. Ja. Dat is nou eenmaal zo, maar helaas. Maar intussen leidt het eerste Lietse talship al in de haven. Thomas is de grote sail in. De organisatie had er nog aan. Ja, als ik aan boord van het schip sta tijdens de sail-in en daar komen tientallen schepen binnen, mooi met dwarsgetuigde zeilen omhoog. En de pieren van Harlingen staan vol met mensen. Ja, dat gaat denk ik wel een heel mooi moment voor me persoonlijk opleveren.